Nog eens 6 maanden preventief fouilleren. Voelen de Vlissingers zich nog steeds niet veilig? Overdag wel. En s'avonds? S'avonds niet, hè? Maar s'avonds ga ik de deur niet meer zo galaag uit. En verder in deze uitzending. Het was kiele voor deze strandtent. En taalheld deelt letters uit. Goedenavond. Er zijn nog steeds te veel incidenten in Vlissingen. Dat concludeert de burgemeester na een jaar lang preventief fouilleren. De maatregel werd ingesteld na een voorjaar vol schietpartijen. Maar Van de Tillaar vindt het nog niet veilig genoeg en daarom wordt het met een half jaar verlengd. We hebben gezien dat er toch nog relatief veel incidenten in de stad zijn geweest de afgelopen periode, ook met gebruik van wapens. En we denken ook dat het instrument nog een hele goede aanvulling is op de totale aanpak die wij op dit moment hebben om Vlissingen weer wat veiliger te maken. Heeft u er nou de afgelopen tijd ook de vinger achter kunnen krijgen hoe het komt dat dit speelt in Vlissingen? We moeten natuurlijk wel constateren dat Vlissingen weliswaar aan zee ligt, maar geen eiland is. We zien ook een landelijke tendens waarin er meer geweldsincidenten zijn, waarin het wapenbezit toeneemt. Dat is niet alleen bij ons, dat zie je ook op andere plekken. Maar Vlissingen kent die grootstedelijke problematiek nadrukkelijk ook. En dat betekent dat we daar ook op moeten inzetten. Wat zou uw boodschap zijn voor de Vlissingers? Mijn boodschap zou vooral zijn, een veilige Vlissingen maken we samen. We draaien niet voor niks die actie Meld Misdaad Anoniem. Gebruik de mogelijkheid om bij verdachte situaties of bij verwonderpunten, als je zegt, hé, wat is dit nou eigenlijk wat ik zie, om even die melding te doen. Dat helpt de politie enorm, dat helpt de gemeente en handhaving enorm. We kunnen daardoor gericht inzetten. Een veiliger Vlissingen maken we samen. Ik praat erover verder met verslaggever Rick Bolts. Ja, Rick, dus toch nog een half jaar dat veiligheidsrisicogebied. Is er iets veranderd in de afgelopen tijd? Het gaat wel langzaam de goede kant op, zegt de gemeente. De politie heeft in het afgelopen half jaar iets minder spullen aangetroffen tijdens de controles die er niet mogen zijn. En ook zien ze een toename aan meldingen bij Meld Misdaad Anoniem. Na een reclamecampagne zien ze daar een toename van 60% van meldingen uit Vlissingen. Ja, en wat doet de gemeente zelf? Zij zetten vooral in op preventie onder jongeren. Ze hebben daarbij een persoonsgerichte aanpak op jongeren die willen of die dreigen te ontsporen. En daarnaast werken ze ook samen met scholen. Maar ja, daarbij is het wel opvallend dat er vooral gefocust wordt op die jongeren. En wij zien heel andere mensen terug in de rechtbank. Die zijn vaak net iets ouder. En ja, daar wordt niet ingezet op preventie. Hoe is het nou eigenlijk voor die mensen die daar wonen, dat het al een jaar lang onveilig is en er extra gecontroleerd wordt? Dat zijn we gaan vragen op straat om aan hen te vragen hoe zij het ervaren. Voelt u zich veilig in Vlissingen? Overdag wel. En s'avonds? S'avonds niet, hè? Maar s'avonds ga ik de deur niet meer zo galaag uit. Dan lopen er allerlei mensen die ik niet echt vertrouw. Nu is er een jaar lang het veiligheidsrisicogebied geweest. Is er iets veranderd, iets verbeterd? Nee, ik vind zeker niet dat het verbeterd is. Nou, voor mij gewoon hetzelfde. Heeft u daar wel eens iets van gemerkt? Nee. Ze zijn er niet op de gewenste momenten, denk ik soms. En ik woon in de bloemenbuurt, zal ik maar zeggen. En daar is regelmatig flink wat aan de hand. En dan komen er wel vaak politieauto's. 1 of zelfs 2. Maar ziet u die politieauto's ook als er niet iets aan de hand is? Nooit, nee. Ik denk dat ze dan achter een computer zit of zo. Ja, herkent de burgemeester dat beeld van die afwezige politie? Ja, hij herkent het aan de ene kant wel, maar hij zegt ook, ja, de politie werkt nou eenmaal heel veel achter de schermen aan allerlei onderzoeken. En ja, daarvan ziet de burger niet altijd meteen het resultaat. En dit preventief fouilleren, het verlengen, tot hoe lang is het nu? Ja, dat blijft nu nog zeker een half jaar tot 12 maart 2026. Dan kijken we verder. Dankjewel, Rick. Er woedde vannacht een grote brand in Westkapelle bij duinovergang Schermershoofd. Een groot stuk duin is verbrand. Rond 12:30 werd de brand ontdekt en al vrij snel werd die opgeschaald naar een grote brand. Zo'n 50 brandweerlieden hier uit de regio hebben geprobeerd om de brand zo snel mogelijk onder controle te krijgen. En rond 1:30 werd het sein brandmeester gegeven. De brandweer heeft het alle macht geprobeerd om het nabijgelegen strandpaviljoen te behouden. En dat is uiteindelijk gelukt. De eigenaren van Bombay zijn natuurlijk ontzettend geschrokken. Maar daarnaast zijn ze ook heel erg blij met de hulp van alle brandweerlieden. Want, zo zeggen ze, het had zomaar ook heel anders kunnen aflopen.
Hoe de brand is ontstaan is niet duidelijk en de politie ziet ook geen aanleiding om verder onderzoek te doen naar de oorzaak. Het slachtoffer van het ongeluk gistermiddag bij de spoorwegovergang in Krabbedijken is een 86-jarige vrouw uit Krabbedijken. Ze kwam met haar scootmobiel op het spoor terecht en werd aangereden door de trein. Een tragisch ongeval, concludeert de politie na onderzoek. Een van de verborgen pareltjes van Hulst gaat als het aan de gemeente ligt een ingrijpende make-over tegemoet. De Liniedijk stamt uit de tijd dat we in oorlog waren met Spanje en is nu nog een langgerekt groen wandelpad. Met het plan van de gemeente moet de dijk voor iedereen aantrekkelijk worden. Wie nu over de Liniedijk loopt en niets van de geschiedenis kent, krijgt niet mee welke betekenis de dijk had in de 16e, 17e en 18e eeuw. Vanuit de lucht valt wel te zien dat dit ooit een verdedigingswerk van je welste was. Hulstenaar Edi Boogaard stapt zo vanuit zijn achtertuin de dijk op. Nou, dit is hem dan, hè? De Liniedijk. Aan je linkerhand loopt die naar het noordoosten. Daar ligt de restant van Fort de Rapen. Niet veel meer van te zien. Maar nog weer ietsje verderop ligt Fort Zandberg en dat is nog redelijk intact. En aan die kant, ik denk zo'n 100, 200 meter, daar is het grootste fort van deze linie. Dat is Fort Moerschans. Dit is dan Fort Moerschans. Het bestaat eigenlijk uit een vierkant aarden dijklichaam. Met op de hoek bastions en de oorspronkelijke slotgracht ligt er nog omheen. Het fort is ongeveer voor 2/3 in de oorspronkelijke staat. Aan deze kant is het een beetje afgegraven. Boogaard heeft ongeveer een idee wat er met het fort en de dijk gaat gebeuren straks. Maar ik denk door het weghalen van wat struikgewas dat het profiel van het fort een stuk helderder zichtbaar wordt voor wie dat wil zien. Daarnaast zijn er natuurlijk verschillende gebruikers op deze dijk vanuit de wijk en vanuit elders. Wandelaars, fietsers en mountainbikers. En het gebied is groot genoeg, die hoeven elkaar niet in de weg te zitten. Dus je hebt natuurwaarde natuurlijk ook nog. Hè. Hier komen allerlei prachtige vogels voor. Verschillende soorten salamanders. Je hebt vlinders, je hebt libellen, reeën zitten hier. Het is echt een paradijs voor wie het wil zien. Hulst heeft bij de plannen geluisterd naar de bewoners die mee wilden denken. Als ik het goed ben geïnformeerd, waren er 56 reacties gekomen van allerlei mensen die hier een punt naar voren hebben gebracht. En de gemeente die heeft geprobeerd om eerst in een voorlopig plan en daarna in een definitief plan al die mensen te realiseren. Als het werk straks klaar is, zou Boogaard graag zien dat geschiedenis en ecologie hand in hand gaan. Ik hoop dat stukken linie duidelijk te zien zullen zijn, een stukken fort, maar ik hoop ook dat er genoeg struikgewas en dergelijke overblijft voor de prachtige vogels die we hier hebben. De gemeente gaat de plannen nu op uitvoerbaarheid testen, subsidies aanvragen en ze dan stapsgewijs in uitvoering brengen. In navolging van Middelburg wil de gemeente Schouwen-Duiveland ook een scanauto. Het college van BMW wil hier ruim €40.000 voor uittrekken. Met een scanauto kunnen foutparkeerders sneller een bekeuring krijgen, omdat dan niet handmatig een boete uitgeschreven hoeft te worden, maar camerabeelden van de auto gebruikt worden en de bekeuring automatisch thuisbezorgd wordt. In Middelburg blijkt de scanauto een groot succes. Taalheld Jaco Herrebout deelde vandaag letterkoekjes uit op de weekmarkt in Terneuzen. Zo vraagt hij in de week van lezen en schrijven aandacht voor laaggeletterdheid. Misschien komen we ook nog wel iemand tegen die net moeite heeft met lezen en schrijven. En het zou mooi zijn dat we dan met deze actie hem over de streep kunnen trekken. 1 op de 5 mensen is laaggeletterd, dus dat zijn er bijvoorbeeld in Terneuzen al zo'n 11.000. Herrebout hoopt die mensen te inspireren en hij is blij dat hij dat mag doen. Er staat boven mijn hoofd, boven mijn taalambassadeurschap, staat echt dankbaarheid. Weet je, dat ik mijn verhaal mag delen, dat ik mensen mag motiveren, mag inspireren. Dat vind ik het mooiste om te doen. Wilt u een koekje? U mag er wel meer hoor. Eentje. Ja, dat is goed. Dankjewel, dat is een B. Ja, de B. En jij, wat dacht jij?
De zon hield het vandaag best een poosje vol, maar vanmiddag kreeg de bewolking de overhand en vielen er een paar buien. Het werd 21 tot 23 graden. Morgen herfstachtig, met door de dag heen enkele buien en later op de dag kan daar onweer bij zitten. Het wordt ook een stuk koeler. Online vind je nog een video van brandweerlieden die met volle bepakking de Lange Jan beklimmen. Dat deden ze in verband met 9/11, de aanslag op de Twin Towers in 2001. Je vindt het in de app, op de site en de social media kanalen. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Morgen om 5 uur een nieuwe. Tot dan en een hele fijne avond.